Dit programma wordt mij mogelijk maken door Koninklijke Damstra Installatiegroep, Applejack en Ambassador Vermogensbeheer. Het is 27 januari 2026 en Joert is het weer tijd voor de Hienstekeuring. De jaarlijkse heegmis van het Friese Hienstenstamboek. Johannes 484. Ja, wat had hem net won, wat zijn reputatie giet hem 4 vooruit. En het is nog altijd de vraag, kende het nog een keer? Ja, we zullen zien. Nou, juist toch ik, hè, dat zijn hier mooi bij die harde kans en dat het daarvoor zuur opstiegt. Hè. En dan zorgen we even naar die bewegingen hier op die lange zijde. Nou, moest dus even zien. Het is toch geweldig. Achter mooi op mij komend. Mooi gesloten blijvend. Nou, even zien wat jullie dacht. Meestal begonnen net zo goed en dan in de rin van Dijk wordt het beter. Ja, met die de vraag wat er nodig kans ik krijg om vaker Ja. nog een keer. Als we de tweede ronde net helpen, dan is het net zo. Nou, zus. Wijnbalkampioen Nou. Jurre 495. Het is echt een défilé van toppers, hè. Jongen, moest dat voorbeen. Vooral het voorbeengebroek van Nane is natuurlijk indrukwekkend. Hè? Ja. En zo mooi ik in het front bloed erin, hè. De houding, schitterend. De uitreiking van de titel Fokker van het jaar kent dit jaar een verdrietige keerzijde. De titel gaat postuum uitgereikt worden aan Bert Brunia, Friese paardenfokker uit Canada met de stalnaam All Star Frisians. Bert overleed afgelopen 17 december op 76-jarige leeftijd. Zijn vrouw Hanna heeft ons laten weten dat het een kroon op het werk van haar man is en vond het fantastisch nieuws. Zij heeft gevraagd om een mooi eerbetoon waarbij Bert zijn broer, zus, die in Nederland wonen, de prijs in ontvangst willen nemen. Fijn dat ze zijn, zus van Bert, Jitske Brunia, broer Jeanke Brunia, zijn beste paardenvriend Raymond Kortstra. Emotionele momenten, postuum, fokker van het jaar. Vanuit Canada, Bert Brunia. Bloemen worden uitgereikt. Ik wil graag de zus van Bert, Jitske, heel even het woord geven. Jitske, geeft even die mooie bloemen, prachtige bord weg. Jitske, ga je gang. Dat wij hier staan als broer en zus is heel bijzonder. Wij hebben totaal geen inbrek gehad in Beurt, huiden voor ons. Zijn succes met de Friese paarden. Hij zou zeer vereerd zijn geweest op de titel Fokker van het jaar. Maar helaas mag hij dit niet meer meemaken. Zoals gezegd is hij afgelopen december overleden. Door deze verdrietige omstandigheden kunnen zijn vrouw Hanna en kinderen hier niet aanwezig zijn. Ook willen wij namens de familie Raymond hartelijk bedanken voor zijn enorme en jarenlange inzet tijdens de keuringen. Het is voor ons een grote eer dat wij namens Bert en zijn familie deze prijs in ontvangst mogen nemen. Gefeliciteerd Huiden, Fokker van het jaar 25. Oh. Dames en heren, ik denk dat we even gaan staan met z'n allen voor het postuum eerbetoon aan de Fokker van het jaar, Bert Brunia. Een staande ovatie. Als het goed is met de oudere hinders. Ja. En dan vervolgens wordt er een kampioen en een reservekampioen kiezen. Dan gaat dat hetzelfde voor de jonge hinders. Ook een kampioen en een reservekampioen. En dan vervolgens in de laatste ronde de algemeen kampioen en de reservekampioen van de dij. Johannes
vol. 8. Nou ja, hij zei in het... Maar ja, hij is nog 14 hier. ja, Nou, als het Saturday binnen komt, dan zei hij van hij is 8 jaar hier, loost het ik. ja. Zij geven alles nog. Nou, hij zei ik heel duidelijk, hè, als het financieel kan, dan gaat er net voor. Nee. Het is werkelijk een juweel van een hingst. Prachtig plaatje. Ja, Nou, we hebben op een Nijstad een standbeeld van Dago, maar er mocht nog mij wel een standbeeldje staan gewoon van Johannes komen, ja? hij docht het al iets te dagen. Nou, dat is ik, zou doen. Ja. Er is toch hartstikke knappe ronde. Ongelooflijk regelmatig. Ja. Maar ja, Jo zette wat Vond je het mooi, mensen? een standaard. En ja, dan maakt de rest er of hoe heen, of die komt er net ontdaan. De Godsgedrukt. jongens Ja, sure. van Marcus. Ja, geweldig. Hoe Vier, die voorvoer ik negen, nog even extra uitstrekt. Net precies hetzelfde. Nee. hè? De linker meer dan de Ja, rechter, klopt. hè? Het glikon. Ja, Maar dat kan. Mooi tellen. ja. Nou. Heer van Gasterlaan, ik zou zeggen. Wat een geweldig enthousiasme Let eens even al zien. bij de eerste hengst in het kampioenschap 2026. Ja, nog maar net begonnen. Prachtige ras. Nu Typische de Eastern. presentatie van de tweede hengst. Marcus 491. Hoe mooi dat die ik vertrekt, hè. Dat beeld is zo mooi. Kijk naar die souplesse. Kijk naar dat baan. Front, geweldig mooi zat er hier rondkomt. Dat zou er hier bij u in de commentaarbox hebben, Dari. Oh, rustig. Net iets minder Johannes- voornaam, hè? Ja, en Johannes wie iets explosiever Ja, ik. ja. Hier wel even wat een lietsfoutje. Ja, Maar explosiever en expressiever Ja. eigenlijk. Maar wel netjes. ja, keurig. De volgende hengst kreeg veel applaus bij het voorstellen. Ken hem allemaal. Ja, zorg eens even. Zagen hem in het hengstenbal donderdag. Hier is Royaal voetbal. Nade 492. Ja, Ja, die heeft toch altijd een hele protte aanhang, hè? het zit nog ik wel goed vol hier in de zaal. Ja. Zo net zo volle lege plakken meer. Iedereen van de dag hebben we nog wat aan, maar het is nou aardig goed dicht. Ja. Weer nog. Enig idee van de hondtoon? Nee, Oké. ik had net van de organisatie nog teruggekregen. Nou, daar komt Nane. Kan niet wachten om zich te laten zien. Nade 492. Ho, ho. Dit is ook bekend om zijn voorbeen de broek. Beetje rommelig. Even maar. Jammer. Even op Nijpebjerry, Reinder. Dat is meer zou hem kennen.
voren enorm imponerend. Ja. Wat denken we Een mensen? beetje week in de reis. Dat mag nog wel in één keer. Ja, zo, daar komt hij. Maar dit, ja, dat voorbeengebroek, dat is zijn handelsmerk, hè? Ja. En nou sluit er achter toch ik hartstikke En bij staan. Knap, ja? Maintenant, madame et monsieur, meine Damen und Herren, ladies and gentlemen. Ja. Vijfvoudig kampioen Jurre 495. Ja. De legende in de ring. Ja. Niks meer te bewijzen. Nou, prachtig dat er, nou ja, wat dat onbelangrijk een beetje eerherstel heeft in vergelijking met Ja. verleden jaar. Toen werd dat wat een roemloze aftocht hier uit de piste. En mooi dat er hier toch bij mij doet. Ik zeg net dat er kampioen worden kan. Dat weet je net. Maar Ja, wat we altijd... Hij wordt iedereen van de dag altijd beter. ja, dat is weer. Wim benijd dat dat nou nog hield. Dansen door de baan, nu al Jurre 495. Mooi in het front, bloed mooi bovenier in. En nou, Angus. Angus, Mierema, kom op. Ah. Ja, daar komt hij. Ja, daar is hij. Dat is toch Formidabel. geweldig. Ja, Geweldig. Goed dat ik kan oppakken. het wordt even, maar toen er één keer in de balans weer, dan weer er weer even ouderwets. Ja. Ja, De ene hengstel beter dan de ander. Zullen Wat ze aan. een kwaliteit. zodat achterbeen ik eens even krachtig richting het, het onderlief optrekken. Echt En toe dan in de stappen. heel echt royaal uit het schouder, dat voorbeen. Broeken en benutten, ja, dan is het even uit. Mooi. Heel mooi. De komt Tiende. 501. Ze staan te genieten, die draaien daar in de piste. Dat zou wel zijn. Krijgen wij hier, Gerrit. Wim benijd wat dieren kennen. Nou, de lotte lijkt me verrekte heeft Ja, in daar deze klasse. verwachten hè? ze er dan ik iets minder van. Ja, Maar we hadden nou al een paar prachtige jongen Johannes die het geweldig jurren, die het heel goed na op die stek en ik goed. ja. Ja, machtig. Tierde dot ik wil denken als je uit Alwin. Hetzelfde formaat en ja, dat rieken in dat voorheen. En wat een statuur ik, moest je zeggen. Oh. Ja, rondvoldwanden, maar spectaculair als ja, de vorige. Ja, het komt nog meer op details hoor. Ja. Maar rondvoldwanden, zo, daar komt er. Ja, toch ik wel heel imposant. Ik mooi regelmatig hè. Ja, Ja, rol het dat voorbeen dan nog wel uitheen. Ja. Kon er misschien iets heger, maar maar de verschillende verschrikkelijk Ja. niet. Gerrit. De kampioenskeuring Mathies. ja, hier hebben we Mathies verwacht hij toch ook wel het nederige van. Ja. Ja, Flint hier natuurlijk nog heel eindigen. Ja. En hinder wat heel goed maar die wedstrijdspanning omgaan Ja. kennen in het algemeen. Je wordt voor het eerst even wat uit de cadans, maar meer niet iets steady als een rock. Ja. Maar nou nog zo mooi naar die hoeken in volslijnen. Ontspanning, super wat. Ja, En nou krijgt hij in de gaten, nou maakt het hard wezen. Kampioenskeuring ja. met Mathies. 504. Dan gaat dit beestje toch geweldig. Echt zijn, hè? Jasper die
past zijn tempo precies aan 100 hinder zelf. Nog heb ik weer muziek, hè? Ja, Dat wel echt een dit is verschil. er wel oer, hè? Ja. Zo. Zo, hij strekt die ene wol helemaal uit en de oren krijgt wat minder. Ja. Links iets meer dan terug. Ja, Wat een Prachtig. strijd. wat een strijd, ja. Wie Ja. moet je nou van troostrepen, hè? Zo. Ja. Zo, hij gooit die, krijgt hield hij wat voor de voet, hè, die linker. Ja, ja. Laatste in dit kampioenschap. De Oude. binnenkomst van Auwert 5-1-4. Ja. Nou, ik kan... Als het ware terug in de voorrondes. Je verwacht het van die beide haast, Natier en Howard iets minder. Omdat ze zien zulke enorme cracks uitmaken. ja, Maar ja, je zul je die ha. hij hoeft maar één keer hele patten pieken en Zo is het. gaat in het bakkie. Maar we zullen zien. Het qua rostype, een echte zoon van Johannes. Verschrikkelijk luxe, mooi in type. Laatste in deze groep Auwert 5-1-4. Edwin Gorter bewaakt het tempo prima, moest die voorgaan eens even zien. Nou even een beetje verzameling. Achterijn moet ik mooi. Hetzelfde, ja, een beetje onregelmatig. Ja, en ik achter net meer. Nee, net helemaal in nee, cadans. nee. Spietig Ja, voor ouder. Maar dat zit er net in. nee. Dat waren ze, dames en heren, hengsten keren terug alle zegens. Ja, Ik ben heel benijd. Dat jij geweldig. op basis van de leeftijd en wat er dan snelheid en hoe het er een bewaren had, dan zou er het alleen nog al vanwege de duurzaamheid verzinnen. Sabine, Sabine might say so. Spanning. Spanning is op de snelheid. Ja, ook bij ons Bert, want de verschillen waren echt heel gering. En we hebben hier vier hele beste oudere hengsten staan die zich bewezen hebben in de fokkerij. En aan ons de taak om daar een reservekampioen en kampioen uit te kiezen. En u als publiek bent ook enthousiast over deze hengsten. Op deze leeftijd kijken we naar een stukje duurzaamheid, we kijken naar een stukje exterieur. En natuurlijk is de beweging heel erg van belang. En ja, de kampioenskeuring die heeft opgeleverd dat als reservekampioen we een hengst maken die heel veel jeugd uitstraalt, die veel duurzaamheid uitstraalt en die correct stapt en correct draaft. Johannes 484! Reservekampioen Johannes 484. En nu? Maar nu, who's gonna be the champion? Ja, waar wordt het? Toen winnen nog Ja, draaien. een kampioen die onderscheidde zich van de reservekampioen door zijn losgelatenheid. We willen de stap graag verbeteren in de fokkerij. Dit is een hengst die heel losgelaten stapt. In draf nog even een extra voorbeen en extra tak laat zien. Kampioen oudere hengsten 2026, Nane 492. Champion of the Stallions today. Nade voor naar Zopot namens het bestuur. Donka FPS vertegenwoordigd door Sophie Leemans. Kampioen stamboekhengsten voor de Chase. Hier gehuldigd bij de Silver Bowl. Mathies 504. Drievoudig kampioen Norbert 444, de vader, moeder Wilstera. Sterpreferent van Beert 411.
Standerks uit Oosterhout, de Fokker. En de Woers van Maan uit Ede. De mensen achter Mathies 504. Prachtig plaatje. Dit zijn van die momenten die je als eigenaar van hengst absoluut nooit vergeet. De Silver Bowl, aangeboden door de familie Witteveen uit Canada. Zo nog 1 keer gaan staan, dames en heren. Voor de kampioen dekhengsten voor de chase. De winnaar van de Silver Bowl. Supermooi gereden door Jasper van Manen. We gaan nog een paar mensen in het zonnetje zetten. En daarvoor willen we heel graag, en we hebben vervangers voor jullie geregeld, dat Gerrit de Boer en Henk Dijkstra even bij ons in de baan komen. Dat is net de bedoeling. Dan maken we maar één van die plakken houden. En hier weten ze absoluut niets van. Dit is echt een complete verrassing. Anders krijgen ze daar niet van die positie af. Dames en heren, 15 jaar hebben ze hier het commentaar verzorgd. Gerrit de Boer, Henk Dijkstra. Wow! Goedemiddag allemaal. Good afternoon, ladies and gentlemen. Mijn naam is Sietske Oosterbaan en het is zover. We gaan de titel Paard van het jaar 2025 uitreiken. Dit jaar is de 15e keer dat we deze titel uitreiken en er waren maar liefst 9 paarden genomineerd. Het paard van het jaar van 2025 is een hengst die maar liefst 3 keer genomineerd is voor de titel. Rijn, laat hem maar binnenkomen. Een paard wat opstijgt hier in de piste. Juichen nog eens toe. Melle van der Liets. Concurrentie was groot. 3 keer genomineerd reeds. En dan is het nu raak. Mooie deken, dames en heren. Paard van het jaar. Prestigieuze eretitel. Op deze hele mooie dag in Leeuwarden. Hier, dames en heren, staan ze dan. De mensen achter het paard van het jaar. Die staat te poppelen om de eerronde te maken. Alles tegelijk voor Melle van der Liets. Kijk hem gaan. Ja. Aan het kampioenschap jonge hengsten. De eerste is in aantocht. Dus ik altijd even zien wat er dan als eerste komt. Als ze gewoon de volgorde houden. Zat ze hier rond? Dames en heren, ladies and gentlemen, herren, Ja, 5, herren komt als 6, eerste binnen. 4.
Direct uit de startblokken. Hegge, 5, 2. Daar komt Herre. Jongen. Goed, zal ik? Toch hartstikke knap. Ja. Strak en goed. Max Jot hem net winnen. Nou, als je hem nog eens even in de vertraging. Supermooi begin. Een keer toch verrekt beetje, jongen. Met een tweede Leidt het voorbeen in mooi uit. aantocht. Liets beetje scheef stelt, maar ja, dat is verrekte moeilijk om dat van te houden. Ik vind hem toch een hele acceptabele presentatie. Maar kijken. Deze kampioenskeuring. Naar Hilbrand. 5, 2, 5. Ja, uit dezelfde rubriek. Dat Herre uitkwam. Hilbrand. Maar deze man, dit ze voorbrengen, die maaien ik wel longen als een hinder. Hè. Want dat is wat. Hoe vaak ben deze piste joert al net rondwest. En het is zo'n, het is wel mooi in elkaar staan. Het is een soort lame Graham, denk Ja. ik. Maar goed, het is draaien om erin te draven hier. Dat valt je net mee. Ik zag het u nog net voor dadelijk. nog goed had ik net. Hè. Nou, Nou, te dansen. heel- Nog jonger wie ik Kom het op. graden aan wil, Ja, moet ik eerlijk zeggen. ik ook. Die het mij te mooi taal likken. Nou, eens even zien. Wat hij Ja, dit ik zag. Door Mr. Shen. Prachtig mooi. Wat een spektakel. Dus even zien, de gieter. Ja, toch. en mooi. Ja, Ik vind wel een hele mooie evenwichtige beweging. Hè. ik maak het net volle fouten, hè? Nee. En extra, het Maar- tempo is ik mooi. Ja, maar hij bloedt wel een beetje vlakker. Ja. Hij zou eigenlijk meer omheen komen maken, vind ik. Dat mis ik een beetje. En hij is vrij gerekt in het middenstuk. Het is wel een hele regelmatige beweging. En mooi traag. Kijk, als het een beetje vertraagd is. Ja, een beetje traag, Ja. inderdaad. Ja. Nou, Ja, maar dat... Onze just hier nou ik een beetje aan houden. hè. Ja, Wat een direct. beetje te lang. Nou ja, toch wel heel krachtig Ja. en sterk in zijn bewegingen. Ja, een hele mooie beweging. Nou, De kampioenskeuring, jongengsten. Jokke, 5, 3. Jorke. Jorke. Dan zal Aas niet in te wel komen. Ja, ja, ja. Eerst Jorke. Die sting twats in de rubriek en Jemt is toen bovenaan. Hè? Ja, En hier is mijn heel mooi silhouet eigenlijk, zat er destijds. Prachtig. Mooie hals erom. ja. Net zo volle behang, of is dat... Ja, minder dan Ja. ja, dat we graag willen, maar dat kan nog komen. Hè? En dat kan natuurlijk ook wat uitruitje. Jorke. Nou, eens even zien. Het is prima. Maar ja, wij willen nog krijgjes wat meer explosiviteit zien. Het bloed, ik krijg dus de vorige Hilbrand een beetje aan de vlakke kant. Gewoon het zien van de regelmaat. Ja, Want hij ja. er net uit was. Nee. Maar we weer heel rom en royaal door een grote groen. Twee naamgenoten van elkaar komen binnen. Goh, Daar komt hij in. dat is Jemte. 5, 3, 3. Maar in de voorronde weer krijg een beetje beter. Ja. Rechtervoor. Nou, Michel Jean had het eerste hiensput in buitenlandse hand dit Ja. kampioenskansen had en kampioen worden kan. En misschien dat ik nog wel word, maar Daar kwam hier er dus net meer bij. nee. Dan weer de voort. Dan zit die Zuid-Afrika, dacht ik net. Nee, Mexico. Ja. Maar ja, dat jury die komt natuurlijk de hele wereld door. Die zullen Ja. hem dan vast wel op... elk keer wordt er natuurlijk wel een inspectie Zeker. uitvierd. Maar dan gaan we net meer op een keuring. Nee, Dat was een mooi begin voor de jury.
Mensen, wat is dit spannend en wat laten de hengsten zich weer fantastisch zien in dit kampioenschap jonghengsten. We gaan naar Jimte. 5, 3, 3. Oh. Nee, net te gek. Oh. Nee. Terug. Hij mag even wat terug. Nou wordt het beter. Je ken ik te volle vrede, hè? Ja, regelmaat, hè? Nee, dit ken ze net. Nee, dat wordt hem net. De volle, ja, mindere momenten Ja. in deze draafronde van Jimte. Maak het de volle foutjes. Nou. En het ken ik wijzen dat het een gevolg is van omdat ze werk die hele piste doen. Hè? Die ging dus op een gegeven moment heeft het ik wel een beetje zoet. Dat zei eigenlijk zelfs van de week ik al. Dan nu, En dames en heren, wederom in het Tje. kampioenschap 2026. Jeppe, 5, Ja, 7. die heeft toch Bussagère om die hinnen. de favoriet. Nou, Maar ja, zat er ik al binnen stappen. geweldig. Het koninklijke strielt er aan alle De kanten. uitstraling van dit hinder is onovertroffen. Dat is echt heel groot. Ja. Oh, rustig aan. Je kalm aan opbouwen naar de hoeken. Jeppe, 5, Oh, 3, oh, oh. 7. Nou. Zo Jeroen, rustig. Ja, prachtig mooi. Heer. In het front. Hij is exact sterk. Nou, gaan we. Nou, we. Ah, zo, dat Ja, komt er. hij komt eraan. Ja. Ah, die lange kant weer heel knap. En u deed zich Zullen ze- geweldig Een stukje verzet. mee. We zeggen nog niet door. Groot raam ging er. Oh, maar daar zit zo'n gewicht man. Ja, het is de vraag wat het genoeg is. Ja. Hè? Ik was net te zeggen. Nee, ik zei het net. Dit is hem. In het Nee, kampioenschap. Mans. En bij dat is natuurlijk heel graag verrassing. Hè? De uitstraling is onomstreden. Ja, Maar maar dat, had er het in beweging goed zien laten of net? Genoeg. nou, dat is Ja. ja, de grote vraag voor u, voor mij en Ja. van mij. Ja. Mans. Nou, die verraste eigenlijk Ja. van hem om. Ja, Dus Mans. 5, 4, 3. hier van de verrassingen van de dij. ja. Hey. Even kalm, Pieter. Even waarom nemen. Ja, Dat hij ietsjes vaak minder is zo sterk. ja. Even prepareren op dat laatste stik. Nou, Nou, die rent een knappe laatste stik. dat mocht er ik wezen. Ja, Dat mocht er ik wezen. ik heel best. Super spannend. Next one, Er please. komt er nog een keer op die lange kant. Ik ze moet even zien balans vinden. Richting jonkies. Ja, bloed toch ik achter heel goed van achter naar voren rennen. Mooi in de bovenlijn. En gooit dat voorbeen toch ik hartstikke best uit. Ik ben wel blij dat ze van achter naar voren rennen. Dat zo als omranden hangt dat je het net bij. Nou, Kampioenschap. het zou wel eens mooi zijn. Ja, het zou wel En grappig zijn. spellen. 5, 4, 5. Ik jou de jury te dwaan. Het is wel-
Veel plezier. En dan te begrijpen en te betekenen dat ze dat dus alle keren dat zij ergens Ja. een keuring hebben. Wat het nou hoe medisch gaat of hoe hengsten, het is alle keren hetzelfde feest. Hè? Ja. Die verantwoordelijkheid die heeft wel opgenomen. En de rest van die hem lezen. Ja, ja. Zoals ze zegt, de jongerenlichting Penne 545. Ja. Bella. En die moeten echt wat bijzonders aan maken, want we zijn hier al in de ronde. Nou. Maar ja, de prijs worden ook pas verdeeld, hè? Ja, zij is het. Je rent wat gerekter naar voren, ik. Mis toch een beetje de oprichting. Voor de voeten wel heel knap. Maar klimt net echt niet naar voren. Het kan al hier wat, krijg wat meer. Ja. Nou. Wel heel netjes. Ja, maar het bloed eigenlijk, als het vergelijkt is met de boarding, wat op dezelfde hichte. Hij mij wel iets omheen komen. Ja. Ja. Nog Lanceren. 3 hengsten te gaan. Binnenkomst. Dit kampioenschap Rutger. van Rutger 5-4. Rutger. Kan die hem zelf voor treffen uit de voorronde wij? Want dat Ja. is nedig. De jury lagen erbij. Ze vinden het al leuk, Henk. Dus Gelukkig. dat scheelt. Namens Rutger 546. Nou, Rutger. Zoek achterkap op het krachtiger zijn willen, met name meer spronggebruik. Vier is wel een hele nette verrichting. Hele nette verrichting. Ja. Mijn goed gebruik ik van de Ja, voorhand ja. voor voeten. Maar ja, we moeten toch lietse verschillen. Hoe liets ik maar probeer die om te gaan. En ja, dan vind ik het spronggebruik van Rutger krijg wel even sterker. Hij is lienig van voren, dat kist hier heel Ja, duidelijk dat is zijn. nog maar net Ja. ingeschreven. Maar een soort Een knieactie. mooie verrichting onderzoek. Medisch Centrum Exlo. Nu in de kampioenskeuring. Denk Sieme 551. Sieme. Toch ik wel een beetje een verrassing. Ja, Rubriek waar we zo naar uit hebben gekeken. De jonge hengsten. de Ja, jonge dit binnen Nana. natuurlijk die naaie groep. Ja, Ja, dat is die naaie groep. nou, hij zien hij zien maar het even zien laten hoe het maat, Nana. Dus waar weet. Wel een heel mooi silhouet, ik zag van zien, ja. Ja, die jongen hier imponerend van de morgen. Ja, en maak een haast geen fout. Nee, want daarom, die zou vooral vallen, dat. hè. En dat is nou Wessa. Ja, oh, Oh, dan dat gaat er, hè. Die mag ik nooit zeggen. nou, daar heb ik me zo vaak om bijzonder. Ja. Dus. Ja, bij momenten heel best, maar net heel ja, constant. Nee. De laatste. En een beetje meer expressie koe ik nou. Ja. Maar dan krijgen we Ulco natuurlijk. Ja. De verrassing eigenlijk, toch ik het. Van de jongen PK, de oordeelhouder, die Ja, zitten ja, natuurlijk ja, in ja. spanning langs de kant. Zo mooi bij het die won. Ja. Dan wil je een raar feestje bouwen. Ja. Op het terrein. Alco 554.
En zo dat wel schitterend Veel bezig als wens. zijn hinder van zijn groep eigenaren hier het kampioenschap Ja, drie. Maar ja, natuurlijk. goed, Ja. de kans is er nog steeds zo Ja. aanwezig. Hè? Ja, Het kan. Het kan net zijn ze dan, maar het kan nog wel. omdat hij zelf net vaak dat hij in als tweede uit de groep komt en dan uiteindelijk als kampioen. Auto. 5-4. Maar het kan. Ja, zij heeft Jurrit ooit al een keer woed, hè? Vertelde Jelmer nog van een weekend. Nou. Je zet het hinderke rent heerlijk op eigen voeten. Bloed ik netjes in het front en Makkelijk, hè? beweegt achterkrachtig en sterk en nog ik voren toch mooie typische bewegingen. Ja, Ja, dat is heel goed in deze ronde. Komen binnen. zorg eens even. Ulko. Lange halen, gauw thuis zijn ze dan, maar, of zitten ze dan. Maar bloedmooi slutend van Hij boven. heeft een heel aantal mooie jongen, maar net die die er enorm bovenuit stijgt. Nee, want ik, de regerend kampioen, Nee, wie net, dat Absoluut. stijgt bij kop en schouders er bovenuit. nee. Reservekampioen Jonge Hengsten. Hengstenkeuring 2026 is geworden Mans 543. Reservekampioen Mans 5-4-3. Een heel mooi debuut voor de jonge Ulko, die hier fantastisch draafde. We hebben Pelle, die heel mooi doorontwikkeld is. Maar voor ons is de kampioen een hengst die in draf heel veel oprichting laat zien. Ja. Een hengst ja, die zoals Aag het graag ziet, mooi op naaldhakken loopt. Kampioen van de hengstenkeuring 2026, Jeppe 537. Kampioen Jeppe 537. Hij staat er weer. Ja, Voor de derde keer op rij de kampioen bij de jonge Hiest. knap, hè? Ja, het ziet er de hele tijd wat onder te komen. KNVS Hengstenkeuring in het WTC Expo in Leeuwarden. Henk en Gerrit kijken al uit naar de algemeen kampioenskeuring. En u allen ook. Wie gaat er algeheel kampioen worden? 4 hengsten in de strijd. 2 reservekampioenen, 2 kampioenen. Ze hebben al een hele lange dag achter de rug. Nou, Hier is Johannes 484. Johannes, voorop. Hier is Nane 492. Nane erachteraan. De beide kampioen en reservekampioen bij de oude Hiesten. Ja, Fenomenen, allebei. Daar komt Jeppe Wat had ze net wel? 537. Jeppe, En Mans de diamant van de laatste jaar. 543. Gaan in stap. Wordt het nog maar heel even en dan weten we wat de algemeen kampioen en de algemene reservekampioen is. We gaan sowieso voor jou al Ja. fantastische kampioenen hier in de baan. Dus voor die meesten kennen die net meer stikken. Maar die kennen ze Gaan totaal. afsluiten het algemeen kampioenschap. Strijd om de AKW Dalma bokaal. Daar staan de 4 op een rij. Ja, Sabine gaat het ons vertellen. Wie is er algemeen reservekampioen? Wie wordt er kampioen? Oké. We komen
aan het eind van een prachtige dag. Waarin het een eer was dat we hier mochten staan. En ik wil mijn collega's Jan Hellings en Manuel Gasseling dan ook heel hartelijk bedanken. Want ja, zonder jullie lukt het niet. Dus heel erg bedankt. Top gedaan. Maar nu? Ja, 4 prachtige hengsten. En het is eigenlijk altijd een beetje appels en peren vergelijken als je de jongere en de oudere hengsten met elkaar moet vergelijken. Ook hier waren we unaniem. En ik begin met het bekendmaken van de reservekampioen. Een hengst die er nog nooit zo goed voor heeft gestaan als vandaag. Wie zou dat worden? Reservekampioen Nane 492. Reservekampioen Nane 492. And now, who's gonna be the champion 2026? Wie wordt de kampioen in dit nieuwe jaar? Sabi? Hij kwam, hij zag en hij won. Hij heeft het al 2 keer eerder gedaan en nu wordt voor de 3e keer kampioen van de hengstenkeuring Jeppe 537. De champion Jeppe! Ik al hier dan je hoort net die superdij. Die er alle hier, maar het is zo'n verschijning. En als er omheen komt, als er beweegt, is het fantastisch. En die stand in prachtig statuur. Ongelooflijk. Indrukwekkend hier. Dan wordt het helemaal kampioen Jeppe 537. Van Alwin 469, Malpier 448. Geboren in Alteweer bij de Winnie Lopers, Winnie Volmer, Lunteren, Nieuwheuvel, kom erbij. We hadden toch regelmatig de laatste jaren, hè, dat we toch een hadden die een aantal jaren achter elkaar door. Ja. We gaan met Jurgen gaan, dan met Norbert gaan. Ja, en ook even die kant op. En ook weer Jeppe die kant uit. Ja. En er mag nog wel die opstaan die je zien op kan. Ja, dat is net niks. Nee, en die zult toch weer bij de jonge Rijn bij komen. Jazeker. Ja. Ja. Dat is de uitdaging weer voor de jongere garde. Absoluut. Hartstikke miljoen. Ik nog net. Nee, dat klopt. Nee, Jan Volmer, de grote baas zelf, die rent ik al even naar de kampioen. Voor bij Joes, Spaanbornbergen, Germaarse Boma, Eigenaar. Daar is ook Jan Volmer. Ja. Zijn we het weer geflikt, mensen. Voor de derde maal. Prachtig als je dat op stal tegen haar. Jeppe 537. Top. Ja. Germ Bauma, Lokwenske, reservekampioen met Nane. Is dat verwachten? Nee, dat ik niet verwachten. Nee. Je hoopt het natuurlijk, maar nee, dit ging echt fantastisch. Ja, echt geweldig. Publiek op de hand. En ja, gewoon ongekend. Super blij mooi. Wat verdij wie het verdij? In de vorm van... Ja, die kist zo'n kampioenschap in. Daar had je misschien nog geen idee wat verwacht je kist. Of is dat van hem al juist won? Ja, nou, die is gewoon in topvorm. En ja, Marcinal ben natuurlijk een hele goede hengst alweer. En met goed gebeuren mooi net. Dus ja, het gong als een klokje. Dus ja, echt super tevreden. Ja. En als het toch zo al is, het in een jongere hiest, hoe is dat? Ja, heb ik heel veel moeite mee. Jeppe die had 2 keer jederkampioen geweest, nu voor de 3e keer. En als je daarnaast staat en dan zie je in de top van de wereld. Dus ja, ik ben echt super blij. Ja. Prachtig mooi. Wat een mooie Oski. Dan mag je nog een rondje zien. Whatever you want, the champion Jeppe. En de reservekampioen Nane. En het wind giet er wel eens uit, haast alle hier. Meestal verliezen ze die onderwijs.
wordt wel weer ophelpen van mij werken. Wat is een groot kwijzen? 3 keer op Riegen. Ja, geweldig. De kinderen net in af krijgen, nog maar een rondje. Voor mij is het net weer rennen vanwege dierenwelzijn, maar dan pakken ze nog even uit, Henk. Nou, mooi toch? Het toetje. Blijf zo, blijf gaan. Ja, dat lukt nog even op. Toch mooi, die toegeeft even voor het publiek. Ja, Even genieten van die grote ster. geweldig. Daar gaat er. Jeppe 5 zoon, de kampioen. Voor de 3e keer op Riegen. Formidabel. Hij jet ondertussen bij de fenomenen in deze Hiese sport. We zien dat er een tak hem hier nog een keer aan kan. En eigenlijk hield dat ik van Nana vrouw nu op 12. Want ja, we hier een zongeloos kunnen en daar stiert er weer. Weer tweede in het algemeen kampioenschap en kampioen bij de andere Hiesten. Fantastisch, wat een winnaars. Ik zou zeggen, Johanna, zie je hier van de winnaars op. En dan kunnen we eens even jaren hoe zij dit al jaar beleven. We doen altijd ons best, dat is een ding wat zeker is. We hebben een hecht team die precies weet waar ze mee bezig zijn. Maar uiteindelijk gaat het natuurlijk ook om de kwaliteiten die een paard heeft. En Jeppen is natuurlijk geen eendagsvlieg. Dat heb ik waarschijnlijk al eens eerder verteld. Maar in ieder geval als hij 3 keer achter elkaar kampioen wordt. Dus onafgebroken 3 keer achter elkaar kampioen. En ik heb in het verleden wel gedacht dat hij ook heel goed zou fokken. Dat blijkt dus dat het ook zo is. Hij had de afgelopen jaar 48 veulens met een eerste premie. Dus dat is ook uniek. Dus ja, dat hij dan nu toch weer kampioen wordt, zijn we heel blij mee. Ja, wat maakt hem op een dag als vandaag dan juist weer zo goed? Dat hij een paard die je nooit in de steek laat. Ik denk dat dat een van de... Dat heeft toch te maken met het karakter. De Vriezen staan bekend dat ze goede karakters hebben. En dat is Jeppe zeker het voorbeeld van, als het moet gebeuren, laat hij je niet in de steek. Dus we zijn daar ook voor de toekomst van de fokkerij heel blij mee. Hoe trots zijn jullie? Ja, dat is niet te beschrijven natuurlijk als je dit hele evenement ziet. Dat hele traject eraan voor. En dan dit als vandaag als bekroning. Ja, dat is enorm. Ja. Daar zijn we heel blij mee en heel trots op. Ja. 3 keer scheepsrecht, zou je zeggen. Wat valt er nog te winnen? Je kunt nooit iets garanderen, maar we gaan toch voor volgend jaar onder normale omstandigheden gaan we toch weer proberen. Dus we kunnen hem hier weer in de ring verwachten. Onder normale omstandigheden, bij gezondheid zeker wel, ja. Dank u wel, geniet ervan. Dank u wel. Ja, dat wie Jof Volmer, de eigenaar van Jeppe en ja, het fenomeen voor de 3e keer op Riegen kampioen. Volgend door Nana, we hebben een fantastisch mooi kampioenschapsjoen. Maar toch wel hinders die zich verrassend presenteren. Horen hinders die misschien krijgt wat zien vallend winnen. En hier zogen nog even naar de grote winnaar van de dag Jeppe. Kan hij in dat rijtje komen van de supergrote kampioen die het misschien 5 of 6 keer helden? We weten het net, maar 3 keer is al fenomenaal. En dan steen je in de rij van de legendes. Ja, klopt. Ja. En zeg maar, komen wij dus aan het eind van deze Hiestekeuring van 2026. We hebben het maar een hele protte willen dienen. En dat heb ik 15 jaar. Die voor mij zal het de laatste keer wezen. Voor die denk ik, maar we weten het nog net helemaal zeker. Ik ga in ieder geval 15 jaar lang geweldig, maar een geweldig soort willen jongen die zitten. En ik hoop in ieder geval dat we op een of andere manier altijd nog van die keuring genieten, blowen kennen de komende jaren. Nou, dat is denk ik wat we wist is, Gerrit. Er zit ik geen 2 meer in. En ik wil Dijk bedanken voor de fantastische tijd die we hier te Gerrit in het WTC Expo beleven hebben. Dank u wel. En maar die worden zitten erop. Mede namens die hele ploeg achter de schermen van onderschat dat net. Die gaat Smoor er ook en die gaat ook Griestelprodder die een meedoet namens van die ploeg achter de schermen. Tierentank voor het Tjen. En ik hoop dat je de takken hier weer bij binnen. Dit programma waard mij mogelijk maken door Koninklijke Damstra Installatiegroep, Applejack en Ambassador Vermogensbeheer.